Ja, gaan. Ja? Goedenavond, mensen. We zijn hier vandaag in Alburg met een dorpsidioot. We zijn hier bij de supportersvereniging gemeente Tubberg, de SVGT. Wij gaan altijd, ik ben zelf lid van de SVGT, wij gaan altijd met de bus naar FC Twente. Maar dat begint al heel op tijd. Dat begint al 2,5 uur voor de wedstrijd. De supporters staat klaar, de bus staat klaar, de praattafels gaan mee, een hele hoop bier gaat mee en een hele hoop gezelligheid. Ik zou zeggen, ga met hem mee met de SVGT. Mijn gevoel is gewoon het hele totaalsysteem, die bus erbij, pilsje erbij, borstkaas en natuurlijk best weer op zich. Het is altijd wel weer spanning, ja, beleving. Nou zit ik bij twee 18-jarige meisjes. Jullie gaan ook altijd mee naar de voetbal. FC Twente is van Twente. Stukje gezelligheid, saamhorigheid, ja. Uitgaan. Twente is belangrijk, maar het uitgaan met elkaar is ook leuk. Nee, goede supporter die blijft gewoon deugd. Ja, daar komen ze wel. Dat is ook een reden om mee te gaan, hè, jongens. De worst, hè? Denk je ook helemaal aan onze mensen? When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid. Maatje, deze jongen weet alles. Deze weet meer van de wedstrijd dan ik zeg. Wat was vorig jaar Twente Groningen? Volgend seizoen 1-2. Kijk, heb je gewoon slechte wedstrijd? Op laatst ben je dan nog. Om even wat feitjes te vertellen. Je bent zelfs. Bij één club ga je met jong FC Twente zelfs mee. En dan ga je naar? Willem 2 uit. Willem 2 uit. En waarom ga je naar Willem 2 uit? Die hebben goede gaakstaven. Mooi man, mooi. Ja? Ja. Maar Twente staat altijd normaal op de tweede plek. Super mooie club. Ik vind het een fantastisch stadion. Ik vind het echt mooi ook dat die supporters dit voor de club ook hebben. Of het gaat helpen, dat weet ik niet. Maar het spel ligt er niet op. Hè. Het gaat niet echt best. Ik denk dat het ook zo doorgaat. Spelen jullie volgend jaar op Schaarma, jongens. Dus het veldspel is zo kut. Nee, maar succes met de club, man. Dankjewel, Johan. Ik heb echt met jullie te doen. Kom, we gaan verder, jongens.